Dit is de begin 18 raad. Het heet ochtendgloren of het lemieren in het Fries. En, dit binnen nymfen die hem nou sjoggen. En de bedoeling is dat wij de wandelaars een hele hoop kracht en energie mee jouwen. En Sasil oeral op de route van alles te bezien en te belibjen wijzen. Op een route treffen we Joet een paar deelnemers die het nog dapper oefenen. Ja, we zijn even aan het trainen voor volgende week zaterdag natuurlijk, want we moeten alle kilometers in de benen hebben. Dat blijft er de laatste weken er wat bij, om even echt te trainen om echt wat kilometers te maken. Maar we zijn vanmorgen, we moeten toch maar los. Ik ren net de slachten. Ik help mijn dochter om een beetje support. Dan ben je zelf net. Nou, ik hoor net zo van die massa. En ik vind het toch wel heel erg leuk om gewoon mij te helpen hier, maar als vrijwilliger. Dat is mij genoeg. Maar klaar voor? Ja, zeker. Wie Jeste Bjerm Fjouwrie verlien startplak, dit keer is het dorp weerombaar als finishplak. Achter jullie die dat mis, te min bussen, te volle meesken en een te liets terrein. We zitten nu iets zuidelijker. Dat betekent dat we iets meer ruimte hebben voor de bussen. We hebben in elk geval zorgen dat de bussen en de deelnemers dat het verkeer al je scheiden is. Dat betekent dus dat mensen net tussen de bussen terugrennen. Dat soort lietse dingetjes, maar wel van wezenlijk belang. Dat hebben we goed regelen nou. Dus door die finish iets meer naar het zuiden te loeken, houden we iets meer ruimte om die bus te goede A4 mogelijkheid te gaan. Jeste Bjerm is de boel al druk om te versieren. Ze willen foto's ophangen van de route, zodat je op de laatste eind nog waarom zien kennen. Het finishterrein is toonsjes en vreeds ik al iepen, maar onder oren muziek en een trekker drive-in. Jeste Bjerm is er klaar voor. We zijn nog 2 jaar met de voorbereidingen bezig. En natuurlijk op het laatste moment zijn er altijd weer van die kleine puntjes. Maar ja, de organisatie zit goed in elkaar. De organisatie vreeg het vol om vooral net naar de finish te komen als het net hoeft. En dan is er nog één vraag van groot belang. Wat docht het waar? Ja, de slachten, dat een beetje sneeuw. Nou, steeds maar temperaturen boven de 20 graden. Maar ik een sterk buiig karakter. En daar ben ik wat minder blij mee.